Dames, in welke boot varen jullie mee? Wij? Nou, die boetenste, die het hutste kent. Die kennen het vlugste, dus dan winnen we het vast. Nou, we doen ons best. He? We laten ons net kennen. He? Nee, tuurlijk niet. Beslist net. Op een eind zitten. Ja, we houden kalm heen, Joert. De bedoeling is dat de zwaarste in het midden zitten. En daar doe ik geen waardeoordelen over uit wie waar moet zitten. Jullie kijken ze op naar hun, hè? Bij go maak je allemaal de eerste slag. Dus zo'n spanning, hè? Ik vind het hier veel niet lekker zitten. Het Open Fries kampioenschap drakenbootrace. Nou, dat is eigenlijk ontstaan jaren verleden toen hebben we Sail Column georganiseerd. En toen nou voor de grap zijn van nou, in Apeldoorn is dit een heel groot evenement. En we zeiden nou dat kunnen we in Column ook wel eens een keer proberen. Nou, dat was toen voor de grap de eerste keer bij Fort zo'n succes. En we zeiden van nou, dat doen we weer. En toen hebben we er echt het Open Fries kampioenschap van maken. Dan ben je 24 teams. En dat houdt eigenlijk één team bestaat uit 16 paddlers en 1 trommeler. En nou, dan praten we dik over de 400 deelnemers. Ze kwam één tekort. En ik was de pineut. En jullie hebben er nogal nog 10 zitten. Ik schiet 7 kleuren rond. Nou, we hopen dat het goed komt, of niet? We gaan niet voor de laatste. Het is voor de fun. Wij zijn ook het enige damesteam, dus ja, één mystery. Wat is dit? Ik laat me niet kennen, hè. Grote bek hadden. Oké, baan 1, stop de boot. Baan 1, stoppen. Baan 2 achteruit, baan 1 achteruit. Baan 2 achteruit. Oké, teams, opgelet. Are you ready? Attention, go! Zo'n chica, dat is een boerboel. En uw boerboeltje is 3 jaar oud. En uw Steefje die is zwanger. Wij wisten natuurlijk ik net van hoeveel pupjes. Toen het zover wie, ja, dat wie een hele nacht wie dat en een hele dag, 24 uur ben we aan de gang geweest met. Eerst wie een stuk of 4, 5. Nou, daar zit er maar weer 2 uurtjes tussen. Toen kwam er weer eens 1 of 2. Dat op een gegeven moment we dachten, nou, 3, 4, nou, het houdt nou wel op zeker. Nou ben we er wel. En toen kwam er weer 1. Dat op een gegeven moment we dachten, wat is dit? Nou, en tot s'nachts, bijna 12 uur, weer de laatste. Nou, en toen gingen we allemaal gingen wij zoontje mooie pupjes. Dat was natuurlijk een hele verrassing weer dat. Zoontje en pups, dat is heel uniek. Dat komt nooit voor. Bijna nooit.
Kent Chica het wat aan? Want zandje en pups, dat is een heleboel. Het is een heleboel, daarom dat wij het flesje drinken hebben bij. Nou, de jest het wel, nou jongen, komt er gewoon. Ja. En ik ben een surrogaat, man. Dus ik ren hier de hele dag een mooi flesje rond. En zometeen ongeveer 4 keer daags krijg je van mij het flesje. Gewoon voor het bijvorjen. Dan moet het zeker een beetje groeien. Anders dan groeien ze net. Tobias, was het even een flesje hebben voor mij? Die, en dan krijgt hij die. Nou heb je zandje en puppies op dit moment en dan gaan ze azen weer voort. Wat vind je ervan? Ja, het is best wel moeilijk, want de rek is er best wel ongehecht. Maar we houden zelf echt niet in. Dus ja, dat is dan wel echt wel makkelijker voor Chica. Het is wel zo dat wij straks mooi spiet. Jene beestjes natuurlijk met we ze loslaten. En weet je wat het is? Het is verslavend. De ene is verslavend, hier onder de oren is daar onder en wij zijn verslavend onder boerboel. En dat is het nadeel als je een nestje hebt. Dan denk je, oh wat is dit mooi dat liedje spul. Dus dan denk je, nou zullen we maar in houden en zo langzamerhand hebben we direct dus mooi dissen erbij. 4 stuks. En je moet ik net de volle nestjes krijgen, want dan op een gegeven moment rent het helemaal uit de honger natuurlijk. Want als je van elk nestje in houden, dan heb je straks een heel pensioen, mijn hoentjes. Dus dan ben je eigenlijk boer, mijn hoen.